Dit is een foto van de Maasbrug in 1865. Dat jaar is hij ook gereed gekomen. Het hoofddoel was de Maasbrug, maar we hebben een prachtig panorama meegenomen van de stad, van de Maasboulevard, zoals we dat nu noemen, van Venlo. Zo zijn in de verte de torentjes van het stadhuis te zien, de Martinuskerk en de oude stadsmuur. De foto's werden gemaakt door de Duitser Julius Perger, in een tijd dat fotografie nog iets zeer uitzonderlijks was. Het zijn de oudste foto's van Venlo, zover nu bekend, want er kunnen natuurlijk altijd nieuwe foto's opduiken. Ja, natuurlijk. Dat kan ook al in de periode daarvoor gefotografeerd zijn. Alleen die zijn er nog niet. Maar nu op dit moment zijn dit de oudst bekende foto's. In 1864 werd gestart met de aanleg van de Stadsbrug. Juist van die bouw werden de foto's gemaakt. Brug was het doel. Dit is eigenlijk in feite een opdracht gebeurd van wat we nu dus Rijkswaterstaat zouden noemen. En het zijn gewoon 8 prachtige foto's van de brug, onder andere in aanbouw. We hebben nog 1 foto, daar zie je zelfs nog de steigers eromheen gebouwd. Van de stad zelf zijn geen foto's. Achteraf gezien natuurlijk ontzettend jammer. Ik vraag me zelfs af of in de gemeente Venlo er iemand wel doorhad dat er al zo gefotografeerd werd. En dat je iemand kon inhuren om foto's te maken in die tijd. Nee, men heeft daar nauwelijks besef van gehad, nog in 1865, van zeker de historische waarde van iets te fotograferen. En dat zal ook wel dure liefhebberij geweest zijn, fotograferen toen. Wat me ook van het hart moet is dat die kwaliteit van die foto's ronduit geweldig is. Omdat albumina-afdrukken in de loop der tijd, we hebben net al zo'n foto gezien, die zie je wat vlekjes, maar die willen ook graag vervagen. En op den duur, als je ze niet goed bewaart, kan het beeld eigenlijk helemaal verloren gaan of zo vervagen dat het eigenlijk niet waardevol meer is. Overigens is het niet de oudste foto in het bezit van het Limburgs Museum. Dat is deze daguerreotype van de Venlose familie Boermans uit 1850.